Deze week in Lembourgeois, de gebroeders Jussen en Maria van der Hoeven in de Kopermolen in Vaals en grote expositie over Indonesië in Luik. Ja, dit is een voormalige Lutherse kerk in Vaals, al heel oud, maar het wordt nu gebruikt als een cultuurhuis onder de naam de Kopermolen. En een stichting die runt dat hier en de voorzitter is tegenwoordig Maria van der Hoeven, voormalig minister en een directeur van het internationaal energiebureau, et cetera. En dan denk ik, ja, dus de laatste job was Parijs. Ja. En dan nu Vaals. Ligt niet meteen voor de hand, hè? Nou, wel, ik was wel al samen met mijn man, toen hij nog leefde, jarenlang vrienden van de Kopermolen. Dus wij kwamen hier regelmatig. Ook in de tijd nog dat ik minister van Onderwijs en Cultuur was. Ja. Dus het ligt toch wel een beetje voor de hand dat je, als je gepensioneerd bent, dingen gaat doen die met energie te maken hebben, wat ik ook doe, maar ook met cultuur te maken hebben. En wat gebeurt hier allemaal? Wij organiseren een aantal concerten, we organiseren exposities. Een van de concerten die we pas hebben georganiseerd, waren er eigenlijk 2, was met Arthur en Lucas Jussen, dat was fenomenaal. Ja, dat was dan meteen dat was wel een topper, ja. Internationaal uitpakken. Hè? Dat klopt. Zijn papa is van Vaals. Zijn opa en oma zijn van Vaals. Zijn neefje, tante, oom zijn allemaal van Vaals. Dus ja, wat hebben we met Vaals? Vaals is in het bloot. Voorzien eigenlijk voor de helft van de Vaals en voor de andere helft Maastricht. Want zijn ma die komt uit Maastricht. Dus ja, ik heb voorkomen hij al sinds dat we kind zien in de Kopermolen. Ik geloof dat een van de eerste concerten die we ooit hebben gespeeld waren in de Kopermolen. Dus ja, dit is voorzien hij toes. Dit is eigenlijk het tweede toes. Ik bedoel, voor kinderen de lui, is oma, is hij, de tante, is neefje, morgen komen de familie uit Maastricht. Dus het is eigenlijk een toeswedstrijd voor ons. En, ja, het is een beetje een tweede heem. We wonen in Hilversum, maar hij in het zuiden, Vaals en Maastricht, dat is, we hoeven ook een beetje zien opgegroeid. Dus het is echt toeskomen voor ons, ja. En het tweede wat we organiseren zijn exposities. Op dit moment een expositie van Grit Rousseau. En dat eerder dit jaar was van Ton Schulten uit Twente. Volgend jaar, dan willen we meer naar dat talent toe, die talentontwikkeling toe. Dus naast het hebben van bekende namen, ook ervoor zorgen dat dit podium gebruikt kan worden voor jong talent uit de regio. En de regio is dan de EU-regio. Ja. Nu, het is relatief klein hier, hè? Je kunt ook zeggen kneus en klein maar fijn. Maar ja, het zal niet zo eenvoudig zijn om dat dan ook te exploiteren. Sowieso, cultuurhuizen is dat lastig. In dit geval is het puur vrijwilligerswerk. Zijn hier mensen ook fulltime aan de slag? Hoe gaat dat? Niemand is in dienst. Niemand. Het zijn allemaal vrijwilligers. Liefdeswerk. Ja, liefdeswerk. En ja, zo'n voorzitterschap, is dat iets van een uurtje of 2 per maand? Of wat? Vergeet het maar. Nee, dat is echt wel wat meer. Dus toen ik daarvoor werd benaderd, toen
wist ik dat wel. Kijk, er werd tegen me gezegd, dat is inderdaad een vergadering en een keertje komen. Nou, dat is natuurlijk niet het geval. Het kost tijd en het moet ook. Het kost tijd, maar het kost ook betrokkenheid. Je moet er betrokken bij zijn. Het is niet zo dat je graag of niet. Het is niet zo dat je voor een vergadering komt en that's it. Nee. En dat is eigenlijk ook wat ik vind bij al onze medewerkers bestuurlijk, dus die in het bestuur zitten, maar ook al onze vrijwilligers. Ja, men is hierbij betrokken. Men voelt zich daarbij betrokken en dat is belangrijk. Dus dat kost ook tijd. Ja. En is dat de enige, zeg maar, officiële functie die u nu na uw pensioen nog vervult? Of zijn er nog andere dingen? Nou, er zijn er nog wel een paar. Ik ben onder andere voorzitter van de Raad van Advies van het Wereldmuziekconcours. De kerkraden? In de kerkraden. Sinds kort zit ik in de Raad van Advies van Vocalis. Ja. Ook een prachtig festival. Ja. Nou ja, en dan doe ik ook nog een aantal andere dingen op energieterrein. En dat brengt mij bijvoorbeeld in de Verenigde Staten als lid van de Board of Trustees van het Rocky Mountain Institute. Die houden zich bezig met energietransitie. Ja, ja. En zo zijn er nog wat dingen. Ja, want ik begreep, u hebt nog commissariaten, onder andere bij Total. Dat zijn geen kleine clubs. Nee, dat is geen kleine club. Dat is bij Total, dus bij de holding in Parijs. Ja. Dat zijn geen kleine clubs en het kost veel tijd. Ja. Niet alleen vergadertijd, maar ook voorbereidingstijd, leestijd. Het is in het Frans, dus je moet er echt even voor gaan zitten om dat te doorgronden. Maar ja, op die manier blijf je wel met het leven staan. Zo is dat. En ik zou dat aan iedereen willen aanbevelen. Doe dat. Maakt namelijk niet uit hoe oud dat je bent, maar zorg ervoor dat je actief blijft. Er zijn zoveel leuke dingen te doen. Echt waar. In het museum La Bouverie in Luik is een grote expositie geopend over Indonesië onder de titel De Koninkrijken van de Zee. Zo'n 250 unieke kunstschatten zijn daar tot 21 januari te bezichtigen. Deze expositie is een onderdeel van Europalia. Waar staat dat precies voor, Europalia? Mooie naam. Europalia is een festival, dat bestaat sinds 1969 en om de 2 jaar organiseren wij een artistiek festival rond een ander gastland. Vorige keer was het Turkije, daarvoor was het Indië, we hebben Brazilië gedaan, Rusland, we hebben een heel deel van de Europese landen gedaan. En dit jaar is het Indonesië, hoog tijd dat we de Indonesische cultuur in Europa laten kennen. Ja, ik begreep zelfs dat veel van die stukken nooit eerder Indonesië verlaten hebben. Nee, voor de allereerste keer. Er komen heel veel stukken uit het National Museum in Jakarta, maar daarnaast ook stukken uit verschillende delen van Indonesië. En dat is voor ons belangrijk als festival, dat we niet alleen gaan kijken naar wat er zich op Java of op Bali afspeelt, maar dat we echt een heel ruim beeld proberen te geven van Indonesië voor de allereerste keer. En hoe was en is de samenwerking met de Indonesische autoriteiten? Er is toch ook een zekere zeg maar sepsis over hoe daar de politieke ontwikkelingen zijn. En het is allemaal wat religieuzer geworden, wat strenger, misschien wat meer naar binnen kijkend. Maar hier pakken ze toch dan uit, zeg maar. Absoluut, daar hebben wij niets van gemerkt. Er is een hele openheid geweest, ook om het over moeilijkere thema's te hebben. Als je kijkt naar die tentoonstelling Power and Other Things in Beaux-Arts, hebben wij het bijvoorbeeld heel openlijk over 1965, over de islam enzovoort. Dus er is echt een openheid geweest. En als je ziet, ze hebben echt hun topstukken gestuurd. De mooiste schatten komen uit Indonesië. Dus wij zijn heel blij met de samenwerking met de overheid.
what was the reason to cooperate with this exposition? Yes, actually, my government eager to make cooperation with other sides like Belgium to promote Indonesian history and culture. And then we hope that European community will know much more about Indonesia in the future time. So they will be interested to come to Indonesia to look at directly the culture of Indonesia. Yeah. Oui, c'est une grande exposition ici, hein? Mais comment ça va avec le musée en général? Ah, le musée se porte très bien, nous avons une fréquentation importante et je pense que cette exposition va encore renforcer la fréquentation, notamment en provenance des Pays-Bas, puisque les Pays-Bas et l'Indonésie ont une histoire commune. Et je pense que ça vaut vraiment la peine de venir parcourir cette exposition qui est composée d'œuvres remarquables, des trésors nationaux qui, pour beaucoup, ne sont jamais sortis d'Indonésie. Et puis c'est aussi une occasion d'aborder la culture indonésienne. Donc je pense que c'est une exposition tout public. On peut venir la visiter en famille. Ce n'est pas réservé à un public initié. C'est vraiment quelque chose à la portée de tous.